De Zeeuwse havens moeten een onneembare vesting voor drugscriminelen worden. Maar dat zal nooit helemaal gaan lukken. We zullen altijd beducht moeten zijn dat criminelen altijd weer een stukje slimmer willen zijn. En dat is ook echt een uitdaging voor ons om te kijken hoe dat zich weer gaat ontvouwen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Bewoners dwingen Dorpsraad tot aftreden. En slimme luiers hebben zo hun voordelen. Goedenavond. Een compleet cameranetwerk, drones, biometrische toegangspoorten, meer politie en douaniers en slimmere hekwerken. De partijen die in de haven van Vlissingen actief zijn, stellen alles in het werk om drugscriminelen te weren. Door extra geld van het ministerie van Justitie en Veiligheid is dat nu ook mogelijk. En een bittere noodzaak. Afgelopen jaar is ruim 4100 kilo cocaïne aangetroffen in deze haven van Vlissingen-Borselen. Dat is fors meer dan een jaar daarvoor, daar was het rond de 200 kilo. We controleren ten opzichte van een jaar of 4 meer dan het dubbele aan lading wat hier binnenkomt. En daar treffen wij ook uiteraard de cocaïne bij aan. De douane heeft miljoenen euro's extra gekregen om zich beter te wapenen tegen ondermijnende criminaliteit. De grootste investering in de haven van Vlissingen is een cameranetwerk. Er hangen nu ook camera's, maar die zijn niet van de douane. En het is voor ons heel belangrijk dat wij zelf toegang hebben tot de camerabeelden. Dat we die zelf ook kunnen besturen. Dus wij leggen een eigen netwerk aan, zodat we het met elkaar veilig kunnen maken. Maar zelfs als de haven een bijna onneembare vesting wordt, blijft het een gebied waar veel mensen werken. En juist de mens is vaak de zwakste schakel als het om veiligheid gaat. Zo zijn douaniers behoorlijk kwetsbaar. We hebben informatie die we weten over de logistiek, over de lading die binnenkomt. En daarom hebben we als douane het echt als een hele hoge prioriteit om onze mensen zo goed mogelijk te beschermen. Daar komt een uitgebreidere VOG, een verklaring omtrent gedrag, voor onze nieuwe medewerkers. We hebben weerbaarheidstrainingen die we geven. En dat zorgt ervoor dat de mensen zo goed mogelijk beschermt tegen invloeden van buitenaf. Het beeld dat er slechts een handjevol agenten en douaniers in de Vlissingse haven rondloopt, klopt allang niet meer. De politie maakte onlangs bekend dat Zeeland een eigen zeehavenpolitieteam krijgt van ruim 20 man. En ook de douane is flink uitgebreid. Wij hebben de afgelopen jaren fors geïnvesteerd om nieuwe mensen te werven, op te leiden. En die zijn op dit moment ook allemaal aan het werk in onze havens. Dat zijn er op dit moment een stuk of 20 extra die er al bijgekomen zijn. En we krijgen volgende week weer een nieuwe ploeg mensen die weer fris en fruitig starten. En dat is nog niet het einde, want we blijven doorwerven omdat het nodig is. En dat blijven wij ook zeker in de toekomst doen. En ik praat erover verder met Mercy Kaarmans. Ja, Mercy, als ik het allemaal zo hoor, is het spel nu echt op de wagen en wordt het de criminelen nu echt moeilijk gemaakt? Ja, dat is zeker waar. Aan de andere kant moet je ook niet vergissen in die criminelen, want die zijn behoorlijk inventief. Het is een beetje een kat-en-muisspel. Wie is de ander slimmer af? Want de ene keer doen ze bijvoorbeeld de cocaïne in het schip, dan weer helemaal onder het schip. Dan weer gooien ze het overboord en hangen ze het aan een boei. Dus het blijft steeds weer nieuwe manieren bedenken. Ja, echt een spelletje dus. Nu zijn er onlangs ook afspraken gemaakt met Nederland en België en een aantal rederijen om containers te voorzien van een digitaal zegel. Gaat dan vervolgens een alarm af als die wordt opengebroken. Ik kan me voorstellen dat dat ook een soort van genadeklap zou kunnen zijn. Het is zeker een hele goede ontwikkeling. Sowieso dat bedrijfsleven en overheid meer gaan samenwerken. Aan de andere kant, het is ook niet het ei van Columbus. Zeker niet voor Vlissingen. Want wij krijgen hier niet alleen containers binnen in de haven, maar ook heel veel pallets. Ja, en een pallet kan je moeilijk verzegelen. Dus het zal ook nodig blijven om op andere manieren te kijken of er cocaïne in de lading zit. Bijvoorbeeld met drugshonden of scanapparatuur. Maar goed, er wordt dus gehoopt dat al die nieuwe maatregelen bij elkaar zorgen voor een veiligere haven. Mercy, dankjewel. Een ingezonden brief, een vertrouwenscrisis en een hele dorpsraad die vervolgens opstapt. Het ging er heftig aan toe gisteravond bij de jaarvergadering van de dorpsraad in Borselen. En nu de stofwolken zijn opgetrokken, is er geen dorpsraad meer, terwijl het kerncentrale dossier gewoon doorgaat. In dorpshuis Vijverzicht in Borselen werd de coup gisteren gepleegd. Want zo kun je het opstappen van de dorpsraad wel noemen. De aanleiding was de ingezonden brief van inwoner Jaap Capon. Die leidde tot een stemming waarna de dorpsraad haar conclusies trok. De dorpsraad moet heel stevig in zijn schoenen staan. Voor het dorp, richting de overheid. En niet neutraal tussen het dorp
en de overheid. Dat is eigenlijk mijn kritiek. Capon vreest dat Borselen eenzelfde toekomst heeft als het Belgische Doel, met weinig leefbaarheid. Met name voorzitter Pieter Hazelager van de afgetreden dorpsraad, hier op archiefbeeld, krijgt veel kritiek. Hij zou te weinig openstaan voor overleg. Hazelager zegt de situatie heel bijzonder te vinden, maar wil verder niet reageren. Een ander opgestapt dorpsraadlid doet dat wel. Je kan niet verwachten dat je op je achterste benen gaat staan of bepaald een standpunt inneemt als dorpsraad. Want dat kan je niet permitteren, want je staat met voorstanders te praten en met tegenstanders te praten. En als dorpsraad blijf je eigenlijk neutraal. Hiernaast is er vorige week een baby geboren. En wij willen graag dat die hier ook kunnen wonen. Dat een dorpsraad opstapt door een vertrouwenscrisis is op zich al opvallend, maar in Borselen extra opvallend. Want de dorpsraad is een belangrijke gesprekspartner van de gemeente in het vraagstuk rondom kernenergie. Aanstaande donderdag moet er al een nieuwe dorpsraad gevormd worden. Leden hebben zich al aangemeld. En als de algemene ledenvergadering hun aanstelling goedkeurt, kan er dus snel een nieuwe dorpsraad zijn. Wethouder Weststraten laat weten de dorpsraad als een belangrijk klankbord te zien, maar bemoeit zich niet met wie erin moet zitten. Een gedetineerde in gevangenis Torentijd beweert seksueel te zijn misbruikt door een celgenoot. Gevangenispersoneel hoorde kabaal uit de cel komen en is toen naar binnen gegaan om het tweetal uit elkaar te halen. De gedetineerde heeft aangifte gedaan. De man, die wordt verdacht van het misbruik, is overgeplaatst naar een andere gevangenis en is 14 dagen in een isoleercel geplaatst. De politie onderzoekt de zaak. Een groep van 23 studenten van de militaire opleiding is vanmorgen vanuit Nieuwdorp vertrokken voor een wandeling van 200 kilometer naar Eindhoven. Ze doen dit voor veteranen met PTSS. We doen hier om meer aandacht en geld inzamelen voor veteranen met PTSS die niet meer thuis kunnen wonen. Die ook wel hun familie missen. Dat willen we zijn een dagje weggeven. En veel mensen die niet veel met defensie te maken hebben of er niet veel van weten, die weten dat stuk ook niet. Dus dan is dit eigenlijk iets wat wij jongeren graag naar buiten willen brengen. Een wandeling van 200 kilometer dus, dat loop je niet zomaar even. Daarom is hier ook een uitgebreide training aan vooraf gegaan. Een half jaar is je bezig geweest met elke week sowieso 1 keer lopen met z'n allen. Dus, En als je het leger in wil, moet je ook tegen een stootje kunnen en dus ook tegen dit lekkere, druilerige Hollandse weer. Ja, je kan het ook positief zien. In de regen zit ook zuurstof, dus dat is ook alleen maar goed, hè. En vanmiddag is de groep de Oosterschelde overgestoken in roeibootjes op weg naar Bergen op Zoom. En het is de bedoeling dat de groep vrijdagmiddag in Eindhoven aankomt. In verpleeghuizen in Sluis en Aardenburg loopt een proef met slimme incontinentiematerialen. Deze technologische luiers kunnen zorgmedewerkers helpen bij hun werk. Voor ouderen zitten er ook veel voordelen aan, blijkt uit de eerste ervaringen. Nieuwe technologie in het verpleeghuis. Hier zijn de slimme luiers. Daar zitten sensoren in en daar komt dus een logger op. En dan kunnen we dus op de computer zien wanneer plast iemand, hoeveel plast iemand. Herlinde de Boer verzorgt dementerende ouderen in Koensdieke in Aardenburg. Ze heeft de nieuwe slimme luiers nu een paar weken getest en was meteen verkocht. Ik ben heel enthousiast. Ik zou zeggen, rol het gewoon lekker uit. Innovatieve technologie in de onderbroek. Juist in verpleeghuizen wordt ermee geëxperimenteerd, want vrijwel alle bewoners hebben incontinentiemateriaal nodig. 11:15 ongeveer is ze beginnen plassen, 200 milliliter. Dan een hele tijd niks. En dan rond ietsjes over 2, nog eens 100 milliliter erbij. De slimme luiers worden maar 3 dagen gebruikt, enkel om precieze metingen te doen. Iedereen heeft een plaspatroon. Ga maar eens na bij jezelf. Let maar eens op. Dan moet ik naar het toilet. Dan moet ik naar het toilet. Ja, en dat is bij die mensen ook zo. Verzorgenden weten nu beter wie, wanneer, wat nodig heeft. De metingen hebben Herlinde de ogen geopend. Overdag gaan we vaak onnodig controleren. Even kijken of die al verzadigd is. Er gaat ook veel tijd in zitten, dat we voor andere dingen kunnen gebruiken. Zit er dan ook winst in personeel? Kan je dan met minder personeel uit? Nee, wij doen dit niet in het kader van de bezuinigingen. Absoluut niet. Sommige medewerkers waren daar wel bang voor, maar dat is zeker niet ons doel. Nee,
We willen graag de tijd die er eventueel over is besteden aan het welzijn van de bewoner. Meer maatwerk en comfort voor ouderen dus. En af en toe een grote verrassing, ontdekte Herlinde. Ik zie dat mevrouw overdag helemaal continent is. Helemaal geen incontinentiemateriaal nodig heeft. Waarom deden jullie dat dan? Mensen komen zo bij ons binnen, ja, ze dat en dat incontinentiemateriaal. Ja, dan moeten wij dus eerst in beeld zien te brengen. Is dat wel nodig? En ik moet eerlijk zeggen, voor dat inzicht deden wij gewoon wel verder. Ja. Dus het is... Ja, die mevrouw die is helemaal niet incontinent overdag. Ja, dat is toch fantastisch om te zien. Dat je niet met zo'n dik ding tussen je bij als het niet nodig is. Is dit een blijvertje? Zeker weten. Ja, zeker weten. U heeft het zelf ook wel gezien en gemerkt. Het was een natte bedoeling buiten. Op veel plekken is er sinds gistermiddag zo'n 20 mm aan nattigheid uit de lucht gevallen. Vanavond en vannacht neemt de kans op een sneeuwbui en gladheid toe. Morgen ook weer regenachtig, maar in de middag klaart het op. Voor even dan toch, want in de avond neemt de kans op een winterse bui weer toe bij maximaal 4 graden. De dagen erna wat droger, maar de regenkans, die blijft. En het Goese Lyceum heeft flinke kritiek te verduren gekregen van de onderwijsinspectie over de kwaliteit en uitvoering van het onderwijs. Maar hoe moet je als school omgaan met dit soort kritiek en wat zijn de gevolgen als dit soort rapporten openbaar worden? Op onze site en in de app een artikel met de schooldirecteur die al eerder met dit beltje heeft gehakt. Dat later vanavond bij ons online. Voor nu, tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.